Waarom dan voor jou dit? Nou, om het land een beetje schoon te houden, hè. Gewoon een fretten die skiën altijd in hun eigen strand aan. Nou ja, dat is ik net goed. Daar haaien ze net zo mee. Dus alle dagen maar de hamer en de schepper op uit. Ja, dat is wel de bedoeling. Hoop ik tenminste. Als het meer waar is, dan doe ik het niet. Maar dan heb ik de oren daar de helft meer. Dat weet ik wel. Dus het is wel zaak om het altijd te doen. Ja, want die skiet toch wel terug? Ja, dat gaat terug, hè. Krijgen maar de mensen. En dan heb je geen televisie, geen cv. Is dat een bewuste keuze? Ja, dat is bewust. Ja. En waarom? Ik heb wel 30 jaar mooie televisie gezien, zogenaamd. Want heel begin altijd televisie en ik heb alles eigenlijk, ik wil hand. Centrale verwarming en een auto erdoor en ja, weet ik het al, ja. Maar het is een bewuste keuze geweest. Dat ik dat net heb. En ik kinder ik wil boeten. Omdat ik ja, een heel soort handwerk heb. En dat neemt ik wel, daar giet ik wel tijd in zitten. Sommige mensen die ken ik net alleenig. En ik wel. Ja, omdat ik altijd wel wat heb te doen. Ja, ik vermaak mezelf, ik maak heel veel dingen. Maar een spin neemt ik een soort tijd. En nou ja, ik bereid je er wel van. En ik handwerk ik wel graag. En ik weef ik nog. Ja. Dus dat giet ik net zo uit. Eén keer in de week wakker een riewaal hebben, dan kom ik er nooit terug. En dat verkeep je jou dan weer? Nou ja, deze vrouw die houdt mij van het spinnen, safvallen. En dan krijgt zij die wol. En ik het werken ronddiend en daar betelt zij mij voor. En dat is jouw inkomen? Nou ja, ouwe ik nog vanzelf, hè. Zo. Elke maand komt er altijd nog automatisch geld binnen. Nee, als ik daarvan leven moest, nou dan waren het stukje bij alle wat in. Ja. Maar dat is wel een mooie grap, want je vindt neer op televisie. Ja. Maar je komt haast nog wel op televisie. Ja, nou ja, daar hiek ik al een hekel om. dat wie mijn hobby ik net. Ik hier in Werklever net handen. Ja, wij dachten, dit is zo'n mooi plekje, wij mooi graag een mensje. Ja, het is ik wat. Whenever I'm down, I call on you, my friend. A helping hand you lend in my time of need. Whenever I'm down, I call on you, my friend. I call on you, my friend. I call on you, my friend. Listen.
Elke tongemorgen om 12 uur dan sturen we maar die soepfiets. En dan delen we tomaten, groentesoep uit voor de mensen die daar behoefte aan hebben. En is het wat een lekker soepie? Tomatensoep altijd wel. Beter dan bij Van der Valk hoor. Echt waar. Het lijkt er zelfs, maar dit is ook nog gezegend hè. Gezegende soep. Van onze lieve Heer. Het is goulash. Goulash? Ja, dit is goulash. Oké. Gaan we dus trouwens tomaat, maar misschien is het ook goulash. Het is net verkeerd. Oké. Het is net verkeerd. En heb je wel eens vaker sap bij de dames? Of, Ja, had ik wel vaker. Ik ga maar een uitkeringje. Het is een beetje krap soms. Dan zit ik in een café het hoekje en dan kip ik een biertje en dan krijg je soep. Soms gaat het door het waar, maar soms gaat het ook over nou ja, mensen die het omzetten met hun geld. En dan ben je heel blij dat ze sap krijgen. En dan, nou ja, door middel van dat ze zeggen van, nou ja, ik zit wel eens heel krap. Nou, dan ga je het erover. Van hoe kan het dan dat je in deze situatie belandt bent. En nou ja, weet je wel dat er instanties binnen die je daarbij helpen kunnen. Waaronder het leger er zelfs misschien. Nou ja, op die manier proberen we ze wat te helpen. Een beetje op gang te krijgen. Ja. Dus Joel is eigenlijk wat het eerste contact? Ja, zeg maar het goed zien. Ja. En dan proberen we, omdat we hier structureel binnen, dat we nou ja, wat vertrouwen winnen. En op die manier dat ze dan maar meer komen en misschien ook naar je helpen gaan willen. Ja. Of dat je ze troffen wezen kunnen naar andere instanties. Ja. Krijg je wel eens vaker een bakje sop van een vrouw? Ja. Elke week hè? Zeker, nou, elke week. Ja. Ja. En dan heb je een praatje? Ja, een praatje nou, even een praatje met die en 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 met die. En met die nog een keer. Ja, die. Ja. Maar je sparen dus altijd tussen zulke mensen in de zon die het heel dreig hebben. Altijd wat in die shit zit. Ja, ja, ze hebben altijd problemen. Ja. Ja. Maar dit voor jezelf net dreig? Ja, het is zo mooi dat je daar iets voor dwang kent voor die mensen en dat jouwt soms wel een enorme kick. En het is vaak een hele lichte stapjes en soms show je ze na een jaar weer, nou ja, dan ben we waarom weer aan, maar nou ja, dan begin je weer hoe naar. Ja? Ja, absoluut. Ja. Doei!